ben bezig met het meisje van Zwart Crossvoertuig van 2024. Oké. De man al hier aan het werk en je bent aan het tinken? Of, Ja, wij zijn aan het tinken. Het creatieve team. Het creatieve team. Nee, de man nog ik heel wat, ja. Ik qua tinkerij. Waarom naar de Zwarte Cross? Bier. Feest. Dat heb je hem hier toch ik wel? Ja, nee, maar het is toch een andere sfeer. Bier, feest en gewoon de cross. Alles bij elkaar, dat maakt het gewoon prachtig. Mooi feest. Maar wat je hem aan het tekenen bent, dat Dat is er natuurlijk net. Nee, want dat is geheim. Dat is staatsgeheim, ja. Staatsgeheim. Dat mij dan net bekend worden. Maar het wordt wel heel grut, dat staat te zien. Het wordt heel grut. Ja, zeker. We willen u zelf verder treffen. Hoe kom je hem dus bij om dan die Zwarte Cross mee te doen? Hoe is dat ooit ontstaan eigenlijk? Voor mij ooit een keer ingeschreven. We zijn ooit een keer een dagje geweest en nou ja, dat was dat wel leuk. 2010 of zo? En een keer ingeschreven en zo van het een op het ander. Zo verzin je wat en elke keer liep dat wat verder. Eerst met een brommetje, Ja, zo met brommers dan inderdaad. Ja. wegraces. Nou, toen de voertuigen. Ja, we komen zo'n beetje allemaal uit hetzelfde dorp. En echt vanaf de basisschool af aan zijn we wel vrienden met elkaar. En doen wel dit soort gekkigheid, zeg maar. Ja, nee, wel een hele gezellige club. Ja, we hebben veel lol met bouwen en zo. En, iedereen heeft zijn taak wel wat en het vult elkaar goed in, zeg maar. Nou, we zijn nu met 8. We zijn normaal gesproken met 9. Peter die ontbreekt, maar die had pianoles vanavond. Dus ja, die kan er niet bij zijn. Jammer. Nou, mooi. Hij is niet bij pianoles, wat doet hij? Nee. Je bent er net al in gaan, maar aan het skimmen. Nee, zeker net. Nee, de man die doet het technische deel en wij doen het verfje en het creatieve deel. En ook wel Ja. wat mee bedenken natuurlijk wat er Ja, allemaal bij zeker. moet komen. En dan bedenken wij het idee en hun voeren dan ook echt uit van is dat ook mogelijk, de technische achtergrond. Zeg maar. Dat redt zichzelf wel, ja, dat gaat zeker mooi. Ja, ze zijn goed verschillend en zo, dat is wel belangrijk. Daar zijn wij wat minder goed in, de motoriek. Ja. Wie rijdt er op dit dag dan? Is dat al bepaald? Meestal wordt het een beetje afgewisseld, omdat je ook moet blazen van tevoren voor veiligheid. Dus dan de ene dag rijdt die, de andere dag rijdt die. Je moet echt speciaal blazen voordat je mag rijden. Ja, dat is een alcoholtest voordat je de baan op gaat, anders mag je niet meedoen. Oké. Dat is Rudolf wel zo voorkomen. 3, 2, 1. Ja, het lijkt wel wat een verlaten Space Shuttle, inderdaad. Het verlaten Space project. Ja, nou, hij moest eigenlijk naar binnen. Maar we waren te hoog en dan paste hij weer niet in de schuur. Dus nou ja, we zaten eens nog wat te bakkeleien van, nou, wat gaan we ermee doen? Eigenlijk hebben we hechten wat te veel emotionele waarde nou, al die oude banden. Dus het blijft allemaal maar wat staan. Bewaren we het altijd maar weer. Ja. Maar er is niet nog meer in de loods, toch? Ja. Ja, nog een... Eigenlijk alle projecten die we ooit hebben gehad, die blijven er maar staan inderdaad. Enkel eens een keer dat hij op een dorpsfeest of zo nog eens een keer belandt met een optocht of met anders wat. Met Ja. Sinterklaas bijvoorbeeld komt er nog wel eens een keer zo'n ding in actie. En, ja, zo. Op een mooie zondag even Op een mooie uitrijden. zondag, ja. Dus letter had je hem grut binnen, dan is die het hele hok vol. Ja, dan kunnen we ons eigen museum openen, denk ik. Ja.